Nou, ik heb een dochter die altijd als kind zei van ik verheug me niet op het schoolreisje. Want als het dan geweest is, dan is het al voorbij en dan kan ik me niet meer verheugen. Dus hoe ik me het meest op verheug, is op het verheugen van de uitvoering en het samenwerken met de cast en crew. Dus dat vind ik gewoon, ja, dat leert ze elkaar het beter kennen. En nu zien we allemaal nog vreemden voor elkaar en straks voor samen gaat gemaakt. Ik kijk het meeste uit naar zo'n schoon stuk met zo'n leuke groep te mogen gaan maken. Want we hebben elkaar vandaag natuurlijk pas in het echt gezien, maar we hebben een quizavond gehad. En ja, daar merkten ze wel al wie bijzonder dat deze groep is. En daar heb ik wel echt heel erg veel zin in. Ja, dat gaat heel raar klinken. Ik kijk het allermeeste uit naar het weer samen zijn. Het weer hier op dit plein met al die lui bijeen mogen komen. Met een geweldig koor, band, 140 man crew en cast om ons heen. En dan niet op ongeveer meter, maar gewoon kort bijeen. En samen alles weer kunnen beleven. Daar kijk ik eigenlijk nog meer naar uit dan het hele spektakel, het passieverhaal. Ja, daar kijk ik naar uit.